grote man. Peter Gideonsen. Kan ik vandaag nog wel herinneren wat ik gisteren heb gedaan? Met mijn witte blouse nog op het podium gestaan. Hou mijn pilsje even vast, ik moet weer gaan beginnen. 10 minuten later en de tent die staat te springen. We zijn vanavond bij de 5e editie van de Sjoelkampioenschappen in Sirooskerke. En vergis je niet hoor, want het gaat er echt om spannen vanavond. We doen namelijk 96 mensen mee aan dit toernooi. En natuurlijk strijdt iedereen voor die felbegeerde eerste plaats. Jij bent vanavond de grote man, hè? Ja, ik ben de klopperman, ja. Ik heb 2 keer gewonnen. Maar ja, ik kan er vandaag ook in de eerste ronde uitleggen, hoor. Dus ja, wie weet, hè, we gaan het zien. Het zal best wel wat druk met zich meebrengen, kan ik me voorstellen. Ja, ik moet eerlijk zeggen, ik ben blij dat ik de poolfase overleef. Dat is altijd een dingetje. Je moet soms ook wel de eerste bakjes zijn, soms ook slecht. Ja. Maar ja, als je boven de 100 gooit, dan ben ik tevreden. Ja, je hebt toch je eer hoog te houden, hè? Dus, ja. Precies, want jij bent in 2015 kampioen geworden van het Sjoelier. Ja, dat klopt. Ja, ik blijf erbij dat er een factor geluk bij zit, maar je moet er ook een klein beetje het gevoel bij hebben. En wij deden vroeger thuis heel vaak sjoelen, dus het zit er eigenlijk een beetje met de paplepel ingegeven. Wat dacht je met de loting? Verdorie, zit ik bij Ineke in de pool? Ja, en niet alleen met Ineke. Ik zat in een hele fanatieke ploeg en ik heb denk zelf sinds groep 3 niet meer gesjoeld. En ik dacht, ik probeer het even, maar het gaat me nog niet zo heel goed af. Ja. 96 deelnemers vanavond. Echt een record, hè? Ja, dat is geweldig. Dat is ongelooflijk. We hebben vorig jaar 69 deelnemers gehad en nu 96. Dat is ongelooflijk. Zijn het nou eigenlijk alleen maar leden van de voetbalclub die eraan meedoen of ook mensen van buitenaf? Nou, bijna wel eigenlijk. Ik denk dat het 80% leden zijn en verder zijn het of vrienden van of vriendinnen van of supporters, echt trouwe supporters die komen. Maar ja, over het algemeen wel, iedereen is wel betrokken bij de vereniging eigenlijk, dus dat is wel heel leuk, ja. Kunnen we echt spreken van een kampioenschap op hoog niveau? Nou ja, hoog niveau wil ik niet zeggen. Er zitten een paar mensen bij die kunnen wel echt goed sjoelen. Maar er zijn ook heel veel bij die kunnen er eigenlijk niks van. Maar uiteindelijk denk ik dat er een mannetje of 10, 12 echt goed kunnen sjoelen. Ja. Maar trainen zij dan ook echt of zijn het gewoon talentjes? Nou, er zijn wel mensen die stiekem trainen, denk ik. Dat zeggen dat ze niet trainen, maar die trainen wel, denk ik, ja. Hoe vaak sjoel jij eigenlijk? 2 keer per jaar. Nu. En soms een keer met een paar neven doe ik wel eens op een zondag of zo een toernooitje rondom kerst. Heb je nou ook extra geoefend voor vanavond? Nee. We hebben donderdag de sjoelbak naar beneden gehaald, want die stond nog steeds boven. En het is eigenlijk nog vroeg in de winter, dus het raakt nu pas slecht weer, dus echt sjoelweer. En dan begint het eigenlijk een beetje te kriebelen, dus dan begint het ook dat je thuis ook wat gaat oefenen en zo. Iedereen zegt, ik heb niet geoefend, maar daar geloof ik eigenlijk niks van. Ik ook niet. Ik denk allemaal stiekem dat ze weer bij hun grootouders zijn langsgegaan. Ik op zolder hebben gekeken en toen weer de sjoelbak hebben gehaald. Ja. Heb je eigenlijk ook een sjoelbak thuis? Ja, ik heb een sjoelbak thuis. Die staat momenteel nog op zolder, maar volgende week komt hij naar beneden en dan gaan we thuis lekker sjoelen. Nou ben ik zo benieuwd, van wie heb jij het sjoelen geleerd? Van mijn ouders thuis. Met de kerstdagen, mijn oudjaar. Gezellig met de familie even voor sjoelen. Oh, dus het is met de paplepel ingegoten, begrijp ik? Ja, dat hebben we thuis uit meegekregen en hier op de voetbal doen we het al jaren. Dus, en iedere keer weer meedoen, hartstikke gezellig. Peter, dit zijn jouw tussenstanden.
Volgens mij gaat het behoorlijk lekker, hè? Ja, we zijn lekker op dreef. Het is eigenlijk meer geluk als wijsheid, maar ja, dat heb je wel eens. Maar ja, soms gaat het goed en soms niet en dit keer hebben we geluk. Lig je er nou toch al uit? Ja, helaas wel. Hoe kan dat nou? De eerste keer dat ik denk sinds groep 8 weer heb gesjoeld. Dus ja, ik bakte er gewoon niet zoveel van. Ja. Wat was je tactiek? Die was er niet. Nee, het ging mij meer om de gezelligheid. Om mee te doen. En ik vind het leuk, dus het doel is gehaald. Hoeveel punten had je nou precies bij elkaar gesprokkeld? Ik geloof 180. Ja, de eerste 2 rondes gingen goed, maar de derde, ja, toen had ik het al opgegeven. Voor deze 3 pakt het wel goed uit. De winnaar van de Stroskerkse Sjoelkampioenschappen is Christian Franke. Hij is voor het eerst de beste. Naast hem op de tweede plaats Bram Gideonsen. En derde is de broer van winnaar Christian, Jan-Willem Franke. Lekker fanatiek zijn ze hier wel, maar het gaat natuurlijk vooral om vrienden en gezelligheid. Dat zal hier voorlopig nog wel even doorgaan.